Hey, leuke snitters. Leuk dat jullie kijken naar bier en spijzen met Thuistijd. En deze keer van de brouwerij Bello, de Glorio Meiwok. Nu omdat het dan 0 juni is, ga ik het toch nog even reviewen. Ik heb hem al eens eerder gedronken al. Ik had 6 flesjes. Dus dit is laatste. Ik heb ook een paar gedeeld met een paar vrienden. Dus we gaan hem even openmaken. Kijken wat de smaak, geur en kleur gaat doen. Natuurlijk doe ik dat in het glas van brouwerij Bello, zullen we zien. En even inschenken, kijk wat ik erbij doe. Voor de machine, mooi clear bier. Mooi schuimkraag. Hij zet hier over prachtige Bia Vinkveen. Glorio is een synoniem voor het Italiaanse woord heerlijkheid. De volmouden goud tot lichtkleurig bier kenmerkt de overgang van de winter naar de lente. Deze klassieke meibok geeft alle ruimte en pittige, kruidige, karamelachtig en bloemig smaakpalet. Het bier is 6,3%. Dus we gaan hem even naar de neus doen. Je ruikt wel die mouterigheid. Symptomen van karamelachtigheid. Laten we hem proeven. Proost. Hij is lekker vol qua smaak, mooie body, in de afdrank een beetje romig, goede smaak. Die karamelachtige komt er ook in terug als je hem even over je mond laat heen. Rollen. Ik probeer al die smaken wel erin terug. Ik zou deze meibok lekker reserveren bij een salade. Gewoon een lekker frisse salade. Caesar salad of carpaccio of zalm, tonijn. Gewoon lekker fris, fruitig. Vitello tonato mag ook nog wel. Dus, hij is niet verkeerd, ik ga hem lekker rustig op drinken. Ik zie jullie weer bij een volgende review. Liken, abonneren en delen is altijd toegestaan. Tot snel, levensgenieters. Proost.